We beginnen met een stilgebed. Amen. Amen. At the last camp meeting, In de laatste campmeeting we discussed feminism. hebben we het over feminisme gehad. We moved through the three main branches of feminism. We zijn door de 3 grote takken van feminisme gegaan. And then we moved from that subject of gender En toen zijn we vandaar naar het onderwerp gender gegaan. Gender. into a discussion on Ted Wilson's November sermon. Vanaf dat onderwerp zijn we naar de discussie over de preek van Ted Wilson gegaan. Or was it October? I forget. In oktober waarschijnlijk. A discussion of the conference's position on people who are LGBT. De discussie over het standpunt van de conferentie over LGBT. So I wanted to give a few thoughts on the last camp meeting. Ik wil een paar gedachten nog delen over de laatste campmeeting. And then we will continue where we left off. En dan gaan we verder waar we zijn gestopt. In 2018, In 2018 the message of equality was introduced to this movement. werd de boodschap van gelijkheid geïntroduceerd in deze boodschap. Many people since then Veel mensen sinds toen have found that idea challenging. vonden het een uitdaging, dit idee. Where was the message of equality in 2018? Waar was de boodschap van gelijkheid in 2018? What was discussed in that year was two streams of information. Wat er werd besproken in dat jaar was het onderwerp 2 stromen van informatie. You won't find the subject of feminism or gender equality articulated. Je vindt niet de boodschap rondom gelijkheid, gendergelijkheid in die tijd terug. What you find is a discussion, a message on two streams of information. En ook niet over feminisme. Wat je wel vindt is een discussie over de 2 stromen van informatie. Why was two streams of information so opposed? Waarom werd er zo hard ingegaan tegen de 2 stromen van informatie? There was a few reasons. Er waren een paar redenen. It went against what people wanted. Het ging in tegen wat mensen wilden. It was uncomfortable. Het was oncomfortabel. It disagreed with their politics. En het kwam niet overeen met hun politiek. They thought the evidence for it was small. En ze vonden dat er maar weinig bewijs was hiervoor. And to justify their rejection of it, En om hun afkeuring daarvoor kracht te geven, they said there's the message rechtvaardigen zeggen ze, er is de boodschap and then there's opinion. en er is een boodschap en er is een mening. Opinions of, I won't say leadership, Mening van, ik zal niet zeggen leiders.
So I wasn't a leader then. want ik was toen geen leider. But opinions of European socialists. Maar meningen van Europese socialisten. But why this message made people uncomfortable Maar de reden dat deze boodschap mensen oncomfortabel maakte, was if you agreed with two streams, is dat als je luisterde naar de twee stromen, of als je daarmee overeenstemde, back then in simple times, toen in de makkelijke tijd, you would have to say Republican, Democrat. moest je zeggen Republikeinen, Democraten. And in 2018, En in 2018, still fresh from the 2016 election, we waren toen nog pas na de verkiezing in 2016, that is the message of the Battle of Ipsus. dan is dat de boodschap van de slag bij Ipsos. And you can call two streams Trump versus Clinton. En je kon de twee stromen eigenlijk noemen Trump versus Clinton. The minute you do that, there are implications. En op het moment dat je dat doet, dan heeft het ook een implicatie. Implications that start hitting people on the subject of gender. En dat zijn dan implicaties over het thema gender. Because everyone knows what happened in 2015. Want iedereen weet wat er gebeurde in 2015. Everyone knows the positions that the Democrat Party takes on gender. En iedereen weet wat de positie van de Democratische Partij is ten opzichte van gender. And the subject of gender is embedded in two streams of information. En het onderwerp gender zit echt verweven in de twee stromen van informatie. But all the other parts people are comfortable with. En alle andere delen, daar zijn de mensen wel gewoon comfortabel mee. Die vinden ze prima. Except for the part that brings you to the subject of feminism. Behalve het deel wat je brengt tot feminisme. The problem is it is precisely the part that makes people uncomfortable. Het probleem is dat het precies het deel is wat de mensen uit hun comfortzone brengt. If I was to be blunt, it makes people angry. Als ik blond zou zijn, zou het mensen boos maken. That brings people to 2019 and the test. En het brengt mensen naar 2019 en de test. The increase of knowledge of the Sunday law. De toename van kennis en de zondagswet. But when did people reject or accept the increase of knowledge of the Sunday law? Maar wanneer accepteerden of verworpen mensen de toename van kennis rondom de zondagswet? Here. Hier al. When it makes uncomfortable. Als het je oncomfortabel maakt. When it disagrees with people's position on their external worldview. Als het je oncomfortabel maakt omdat je ziet dat het je externe wereldblik verandert. When it is thought that there is little evidence. Als er wordt gedacht dat er maar weinig bewijs is. And therefore that they divide En daarom, between the message they accept and the opinions of some leaders. daarom maken ze een verschil tussen de boodschap die ze accepteren en de mening van leiders. I'm not saying our understanding of the last camp meeting is all that Panium consists of. Ik zeg niet dat het begrip van de vorige campmeeting het enige is waar de boodschap van Panium om gaat. But if this was the increase of knowledge of the Sunday law, Maar als dit de toename van kennis voor de zondagswet is, and this movement had to recognize the existence of feminism, en deze boodschap het bestaan van feminisme moet accepteren,
moet herkennen, it is not a minor point dan is dat niet maar een klein punt. to understand feminism more clearly today. Dan is het dus niet een klein punt om feminisme echt beter te kunnen begrijpen vandaag de dag. But I said little at that camp meeting that was new. Maar ik zei maar weinig op deze campmeeting wat nieuw was. All that camp meeting was doing Het enige wat op deze campmeeting gebeurde, was essentially sealing, stamping what had already been taught. was eigenlijk dat er een stempel werd gezet op dat wat al eerder verkondigd is. For almost 18 months. Al 18 maanden lang, bijna. It arrived in 2020. Want het kwam al aan in 2020. When we started discussing compromise, Toen we begonnen te spreken over compromissen, what I think can be incorrectly termed just reforms, en dat wordt niet correct als reform bestempeld. Veranderingen. already discussing liberal versus radical feminism. Het spreekt al over het liberale versus het radicale feminisme. Understanding radical feminism is not new. Het begrijpen van het radicale feminisme is niet nieuw. No more new than bringing in equality in 2019. Het is niet nieuwer dan het inbrengen van gelijkheid in 2019. The problem was all the people sitting on the fence Maar het probleem is dat alle mensen op het hek zitten, who thought this was new die dachten dat dit nieuw was, because they thought they had the option of rejecting it. want ze dachten dat ze de optie hadden om het af te wijzen. The same thing happened in 2020 to 2021. En hetzelfde gebeurde van 2020 naar 2021. What led to the increase of knowledge led to the formalization. Wat heeft geleid tot de toename van kennis, leidde ook tot de formulering van de boodschap. But in 2020, we made people uncomfortable, we made people angry. Maar in 2020 hebben we mensen uit hun comfortzone gehaald en maakten we ze boos. It disagreed with their external worldview. Want het kwam niet overeen met hoe zij de wereld zagen. They thought there was little evidence. Er was maar weinig bewijs. And instead of being European socialists, En in plaats van dat ze toen Europese socialisten waren, because this was not understood or accepted, want dit werd niet begrepen en niet geaccepteerd, we were seen as conservative Adventists. werden we toen gezien als conservatieve Adventisten. I hope you can see now Ik hoop dat je nu kunt zien, the position we took in 2020 and take now is dat de positie die we in 2020 innamen en ook nu, has never been based on conservatism. is nooit gebaseerd op conservatisme. This is not conservatism. Dit is geen conservatisme. It is combining what God expects of a people Het is het combineren wat God van mensen verwacht, who were bought with a price, die zijn gekocht voor een prijs, who are not allowed to live for themselves, die niet toegestaan zijn te leven voor zichzelf. and true feminism, true radical feminism, En het ware radicale feminisme. and equality without compromise. Een gelijkheid zonder compromissen. The problem Het probleem is by the time it's spelled out, is dat op het moment dat het wordt gezegd, it's too late. dat het dan te laat is. We should all remember the failure this movement made of 2012. We moeten allemaal ons herinneren de fout die deze beweging heeft gemaakt in 2012. Shouldn't say this movement, Moet niet zeggen deze beweging, because Elder Parminder carried that truth all the way through. want ouderling Parminder heeft deze waarheid de hele tijd door wel uitgedragen.
but the people that thought there was little evidence. Maar de mensen die dachten dat er weinig bewijs was. By the time we arrive in 2021 En als we dan arriveren in het jaar 2021 and we look back at 2014, en we kijken terug naar 2014 shining in all its glory, en het schijnt in al zijn glorie, for too many of the people we love, it's too late. dan is het voor veel mensen waarvan wij houden te laat. You can't afford to divide the message to what suits and what does not. We kunnen het ons niet permitteren om te scheiden tussen wat ons wel past en wat ons niet past. To continue to wait for more evidence before accepting. En te wachten tot er meer bewijs is voordat we het accepteren. We have too many evidences that God makes us choose before he gives that evidence. We hebben veel te veel bewijs dat God ons al laat kiezen voordat we zoveel bewijs hebben. So the personal is political. Dus het persoonlijke is politiek. It's a movement based on the equality of women worldwide. Het is een beweging die gaat over de gelijkheid van vrouwen wereldwijd. And it is willing to take apart the structures of society necessary. En het is bereid een plek in te nemen waar het nodig is in het systeem. Recognizing that gender inequality and misogyny En het herkent dat gender, gelijkheid en misogynie is the original sin. Is de originele zonde. The original inequality De oorspronkelijke ongelijkheid. from which others have learnt and stemmed. Waarvan anderen hebben geleerd. I hope as we look back, Ik hoop dat als we terugkijken, we can find it encouraging to see the consistent way God has led. dat we kunnen zien hoe God ons echt heel consequent geleid heeft. I want to make one warning. Ik wil 1 waarschuwing maken. If you had to be careful with your sources to come to understand feminism, Can you repeat it? You were not clearly heard. if you're to be careful with your sources to understand feminism, Als je voorzichtig moet zijn om je bronnen te kennen om feminisme te begrijpen, you need to be very careful with your sources to understand radical feminism. moet je heel voorzichtig zijn met je bronnen om het radicale feminisme te begrijpen. Remember, we changed dispensation. Onthoud, we zijn echt van dispensatie veranderd. It got harder. Het wordt moeilijker. So at the last camp, we discussed feminism. Dus op de laatste campmeeting hebben we feminisme besproken. All these things relate to the time period we are now in. En alles hangt samen met de periode waar we nu in zitten. The end of 2021. Het einde van 2021. And one of the most sad events at this point in our reform line En een van de meest verdrietige dingen op dit moment in onze reformlijnen is watching Adventism set its course for shipwreck. is hoe we zien dat Adventisme eigenlijk naar schipbreuk toe gaat. Ted Wilson, his October sermon. Ted Wilson in zijn preek in oktober. In the midst of all his other points, he makes two. Te midden van alle andere punten die hij maakt, doet hij 2 uitspraken. LGBT people are sinful aberrations from the Word of God. LGBT mensen zijn een zonde
een zondige afwijking van aberratie van hoe het zou moeten zijn. I want to give the definition of an aberration. Ik wil graag de definitie van een aberratie geven. An aberration, for the translators, it's at the top of the document. Aberration, the act of wandering from the right way, deviation from truth or moral rectitude, deviation from a straight line. Aberratie, de handeling van het afdwalen van de juiste weg, afwijking van waarheid of morele rechtschapenheid, afwijking van een rechte lijn. I did not know the meaning of the word aberration when I used it, so I thought I should look it up. Ik kende de betekenis van het woord aberratie niet, dus ik heb het opgezocht. That's for anyone like me. Dat is zoals ik ben. So they're deviating from the right way. Dus ze wijken af van de juiste weg. Which Ted Wilson would say is a man and a woman. En Ted Wilson zou zeggen, dat is een man en een vrouw samen. He also makes another point in that sermon. Hij maakt nog een punt in zijn preek. He says, anyone who says there is no Sunday law, Sabbath, Sunday controversy, Iedereen die zegt dat er geen zondagswet komt, dus geen zondag-sabbat wet, is a false prophet. Don't listen to them. is een valse profeet. Luister niet naar ze. So now you have it. Zo, nu hebben we het. Who do you want to believe? Wie wil je geloven? Us or the conference? Ons of de conferentie? I don't think we've ever so clearly disagreed on the Sunday law. Ik denk dat we nog niet eerder zo duidelijk van mening hebben verschild over de zondagswet. We disagree on what the Sunday law will be about. We verschillen van mening over wat de zondagswet gaat inhouden. And we disagree on the position we'll take on that conflict. En we verschillen van mening over de positie die we zullen innemen in deze kwestie. One benefit of knowing Tamina, Eén voordeel van het kennen van Tamina, there are many, en er zijn er vele, is insight into what Walter Weiss says in German. is dat ik dan weet wat Walter Feit zegt in het Duits. Some of his latest material being, I think, only in German. En een deel van zijn laatste materiaal is alleen maar in het Duits bekend. I've spoken about Walter Weiss a number of times. Ik heb nu al een aantal keren over Walter Feit gesproken. But I think what can trip up some people Maar ik denk dat een aantal mensen kunnen struikelen. is that Walter Weiss is not the conference. Over het feit dat Walter Feit niet deel is van de conferentie. In many ways, the conference doesn't seem to like him. Want op veel manieren lijkt het alsof de conferentie hem niet mag. They disagree with him. Ze zijn het niet met hem eens. My argument to that Mijn argument daarom is when you look a little deeper, is dat als je een beetje dieper gaat graven, Walter Weiss just gives voice to the ultimate conclusions. is het zo dat Walter Feit eigenlijk de stem is die vanuit de conclusies die daar gemaakt worden. But the point that we pulled from Ted Wilson's sermon Het punt dat we vanuit Ted Wilson's preek hebben genomen, was that he didn't just say that these issues of gender are aberrations, is dat hij niet alleen maar zei dat deze zaken rondom
gender afwijkingen zijn. He said that they're Babylon. Hij zei zelfs dat ze Babylon zijn. And this is where I believe that you find the conference and Walter Weiss meeting. En ik geloof dat dit het punt is waar je ziet dat Walter Weiss en de conferentie elkaar weer samenkomen. Where you see Ted Wilson define Babylon. Als je ziet hoe Ted Wilson Babylon definieert, In the same way that Walter Weiss defines Babylon. precies op dezelfde manier zoals Walter Weiss dat doet. So we came from discussing radical feminism. Dus we kwamen van het punt dat we radicaal feminisme bespraken. Which is timely, considering the time we are in now. En dat is precies op tijd, als we nadenken over de tijd waarin we nu leven. To recent statements coming from the height of the conference leadership. En toen gingen we naar zeer recente uitingen van de conferentie rondom dit onderwerp. On all that relates to gender. Over alle onderwerpen die gerelateerd zijn aan gender. And it felt fitting in all that context to start asking what is Babylon? En toen leek het heel duidelijk te zijn dat we moeten vragen naar wat is Babylon. Because that is where we approach gender differently. Want dat is het punt waar wij gender daar anders mee omgaan. We disagree with the conference because we define Babylon differently to them. Wij zijn het niet eens met de conferentie, omdat wij Babylon heel anders definiëren dan zij. So I had hoped to go into the Omega history of modern Babylon. Ik wilde eigenlijk ingaan op de Omega-geschiedenis van het moderne Babylon. We're only going to do the Alpha at this camp meeting. Maar we gaan alleen maar de Alpha-geschiedenis doen op deze campmeeting. So as not to rush. Want ik wil geen haast hebben. But as you might expect, Maar zoals je wel kan begrijpen, we want to look at it clearly through inspiration and history. willen we er echt naar kijken door inspiratie en ook door de geschiedenis. Not through conspiracy theories. Niet door conspiracy theorieën. Not through Protestantism. Niet door protestantisme. Not through tradition, Adventist traditions. En ook niet door adventistische tradities. That come from Protestantism. Die komen vanuit het protestantisme. Let's look at it as a structure. Laten we naar kijken als een structuur. So first, I want to define the counterfeit. Ik wil eerst dus de counterfeit, dus het tegenovergestelde, de vervalsing, wil ik bekijken. Some of this is a revision of what was done at the Uganda school. En een deel hiervan is een herhaling van wat we gedaan hebben op de school in Oeganda. I'm going to quote from 2 Red, Redemption. Ik ga citeren uit 2 Redemption 21.3. 21.3. 21.3. We want to first define the counterfeit. We willen eerst dus de vervalsing duidelijk maken. We're going to move through some things that have already been taught really quickly. En we gaan snel door een paar punten heen die al geleerd zijn, verkondigd zijn. Men were devoted to glorifying themselves rather than honoring their creator. Satan found easy access to the hearts of men. Mensen waren toegewijd aan het verheerlijken van zichzelf in plaats van het eren van hun schepper. Satan vond gemakkelijk toegang tot de harten van de mensen. He is a diligent student of the Bible and is much better acquainted with the prophecies than many religious teachers.
Hij is een ijverige student van de Bijbel en is veel beter op de hoogte van de profetieën dan veel religieuze leraren. He knows that it is for his interest to keep well informed in the revealed purposes of God, that he may defeat the plans of the infinite. Hij weet dat het in zijn belang is om goed op de hoogte te blijven van de geopenbaarde doeleinden van God, zodat hij de plannen van de oneindige kan verslaan. One more quote, 1 NL 50.4. Nog een citaat uit 1 NL 50.4. Satan is a diligent Bible student. He knows that his time is short and he seeks at every point to counterwork the work of the Lord upon this earth. Satan is een ijverig Bijbelstudent. Hij weet dat zijn tijd kort is en hij zoekt op elk punt om het werk van de Heer op deze aarde tegen te werken. In other passages, she consistently references Satan's work as a counterfeit. In andere citaten gaat ze er telkens weer op in dat Satan echt erop uit is om tegen te werken. A counterfeit counterwork. Een vervalsing en een werk er tegenin. And Satan is able to do this because he studies prophecy. En Satan kan dit doen omdat hij profetie bestudeert. If you want to counterfeit what God is doing, En als je er tegenin, of als je wil vervalsen wat God aan het doen is, you can't shallow read. dan kan je niet oppervlakkig lezen. You can't have a feelings-based reading. Je kan ook niet een op gevoel gebaseerd lezen hebben. Satan is doing that. Satan is not doing that. Why is Adventism? Satan doet dat niet, zoals het adventisme. What Satan is becoming acquainted with is prophecy. Satan probeert echt heel erg bekend te raken met profetie. In that first quote, it's prophecy. In het eerste citaat is het profetie. So if he's going to counterfeit, what is he going to counterfeit? Dus als hij een vervalsing ergens van maakt, wat gaat hij dan vervalsen? Prophecy. Profetie. Keyword. Het is het belangrijkste woord. For me, the key word in that sentence, Voor mij het belangrijkste woord in deze zin. Satan is better acquainted with the prophecies than many religious teachers. Hij is veel beter op de hoogte van de profetieën dan veel religieuze leraren. What I like is the word many. Wat ik mooi vind is het woord veel. Satan has been studying for thousands of years. Satan studeert al duizenden jaren. Does that mean he knows more than you? Betekent dat dat hij meer weet dan jij? Well, the minute you speak about it, he'll know about it. Het moment dat je erover spreekt, weet hij het. But she doesn't say that he knows prophecy better than all teachers. Maar ze zegt niet dat hij de profetieën beter kent dan alle leraren. And that becomes important when we look at the counterfeit. En dat wordt belangrijk als we kijken naar de vervalsing. And how exact it is to the truth. En hoe precies het is ten opzichte van de ware. Did Ellen White understand the 5 key waymarks of a reform line? En begreep Ellen White de 5 belangrijkste wegmarkeringen van een hervormingslijn? No. Nee. There are things we understand today in this dispensation that Ellen White did not have full visibility of. Er zijn dingen die wij nu begrijpen in deze dispensatie die Ellen White niet volledig kon zien in haar tijd. Gender is just one of them. Gender is één van die dingen. So when she says Satan knows better than many, Dus als zij zegt dat Satan het beter weet dan velen, it's not all. dan is het niet alle. He doesn't know better than Ellen White. Hij wist het niet beter dan Ellen White.
He didn't know better than William Miller, Hij wist het niet beter dan William Miller. but he knows better than many Maar hij weet het wel beter dan velen. who don't love Bible study and prophecy. Die niet van bijbelstudie en profetie houden. Bible study with rules. Bijbelstudie met regels. William Miller's rules. William Miller's regels. So when we go and look at the alpha history of modern Babylon, Dus als we gaan kijken naar de alfa-geschiedenis van het moderne Babylon, beginning in 1899, dat begint in 1899, and this is 16 years before Ellen White passes away. en dat is 16 jaar voordat Ellen White sterft. Ellen White is still alive and active, Ellen White is dus leeft nog en is nog steeds actief. and as Satan works events in Europe, En Satan werkt aan gebeurtenissen in Europa. he knows less than Ellen White does. Dan weet hij minder dan Ellen White weet. Someone's screen sharing. So we need to keep that in mind. Dus dat moeten we in gedachten houden. We're going to come back to that point. We gaan terugkomen op dit punt. To counterfeit means to forge, copy, or imitate without authority or right, with a view to deceive or defraud by passing the copy or thing forged for that which is original or genuine. Vervalsen is het kopiëren of imiteren zonder gezag of recht en met de bedoeling te bedriegen of te frauderen door de kopie of het nagemaakte voor het originele of het echte te laten doorgaan. So if Satan wants to counterfeit the seventh-day Sabbath, Dus als Satan de zevende-dags Sabbat wil vervalsen, he's not going to counterfeit by creating some strange ritual. dan gaat hij dat niet vervalsen door een of ander raar ritueel. Disconnected from a day of worship. Die helemaal geen connectie heeft met de dag van aanbidding. He just slips it 24 hours later. Het enige wat hij doet is het 24 uur later verplaatsen. The counterfeit has to look as close to the original as possible. De vervalsing moet zoveel mogelijk lijken op het echte. Because the original has the value. Want het originele heeft de waarde. It's going back to what we said at the beginning. En als we dan teruggaan naar wat we in het begin hebben gezegd. If you see feminism that looks as close as possible to true feminism, radical feminism, Als je feminisme ziet wat heel erg lijkt op het ware feminisme, het radicale feminisme. can you say, well, it's all feminism? Kun je dan gewoon zeggen, oh, het is allemaal feminisme. Considering equality is the Sunday law. Als je erover nadenkt dat gelijkheid de zondagswet is. It's close. Het lijkt erop. It's equality. Het is gelijkheid. That's like saying Dat is net zo alsof je zegt Saturday, Sunday. zaterdag, zondag. It's just 24 hours. Het is maar 24 uur. Just moved a little forward. En het is maar een klein beetje naar voren gezet. It's all worship. Het is toch allebei aanbidding? It's those tiny details that are life and death. Het zijn deze kleine details die gaan over leven of dood. So it has to look as close to the original as possible Dus het moet zoveel mogelijk lijken op het originele. because it needs to bring to itself some of the value of the original. Want het moet eigenlijk de waarde van het originele ook daar, laten zien. So the appearance Dus de verschijning has to look as much as to the true, moet zoveel mogelijk lijken op het ware. so it can steal from the true. Zodat het kan stelen van het ware. It wants to steal value. Het wil namelijk waarde stelen.
which is its purpose. Dat is zijn doel. What is Satan stealing? Wat steelt Satan? He's stealing souls. Hij steelt zielen. He creates a counterfeit of the true. Hij maakt een vervalsing van het ware. He needs to make that as close to the true as possible En hij maakt het zoveel mogelijk lijkend op het ware. because it's about people. Want het gaat om mensen. The people are what gives it value. Het zijn de mensen die het waarde geven. If he can steal the people, Als hij de mensen kan stelen, that is what God is treasuring. dat is wat de schat is voor God. But they've accepted a counterfeit coin, a counterfeit gold. Maar ze hebben dan een vervalste munt, een vervalste goud geaccepteerd. Used to be a lot of gold mining in Australia. Vroeger waren er veel goudmijnen in Australië. I think many of us know about fool's gold. En velen weten over het valse goud. People think they found this golden nugget, En mensen denken dat ze deze goudsader hebben gevonden. but it's a rock that looks quite closely like gold. Een gouden stuk, maar het lijkt eigenlijk alleen maar, het is gewoon een steen die lijkt op goud. And while they thought they had something of value, En hoewel ze dachten dat ze iets in de hand hadden wat echt veel waarde had, when they would go to sell it or have it valued, als ze dan het gingen verkopen of op waarde lieten schatten, with the disappointing discovery they were holding something virtually worthless. dan was het heel erg een grote teleurstelling dat ze iets in de hand hadden wat eigenlijk waardeloos was. If it looked like a normal rock, Als het eruit ziet als een gewone steen, no one would be tricked. dan zou niemand in de val lopen. It has to look like gold. Het moet eruit zien als goud. So to quickly review, Om nog even kort terug te kijken. this is how Satan has always worked. Dit is hoe Satan altijd heeft gewerkt. From the beginning of the true plan of redemption, Vanaf het begin van het ware plan voor verlossing God began with a sacrificial system. begon God met een offersysteem. So what do you find with Cain? En wat vind je bij Kaïn? Cain doesn't go and begin some whole new strange type of worship. Kaïn begint niet een of andere nieuwe, rare vorm van aanbidding. He takes the true and bends a little piece of it. Hij neemt het ware en buigt een klein stukje om. When we look at ancient Israel, Als we kijken naar het oude Israël, we see that sacrificial system. dan zien we het offerstelsel. Ancient Israel, ancient Babylon. En we zien het oude Israël, oude Babylon. These are both church-state unions. En dat zijn beide kerk en staat verenigd. If you understand Samuel, Als je Samuel begrijpt, Samuel was head Samuel was de baas, het hoofd of ancient Israel as a state, van het oude Israël als staat. and also as a religion. En ook als een religie. The two were combined in their leadership. De twee waren gecombineerd in hun leiderschap. It's more complicated in the kings, but that was not God's doing. Het is wat moeilijker in de periode van de koningen, maar dat was niet Gods zijn ding. Still, even under the kings, it's a church-state union. Maar zelfs onder de koningen is het een verbintenis van kerk en staat. In Daniel 6, In Daniel 6 Darius makes a decree maakt Darius een decreet
And then he wants to go back on his word, En dan wil hij eigenlijk zijn woorden terugnemen. and he can't. En dat kan hij niet. Why can Darius not say that he'd made a mistake? Waarom kan Darius niet zeggen dat hij een fout heeft gemaakt? Because he's Apis bull. Omdat hij de apisstier is. A particular counterfeit version Een vervalsing. of church and state. Het is een mooie vervalsing van kerk en staat samen. He's a God king. Hij is een God koning. And a God can't make a mistake. En een God kan geen fouten maken. Ancient Israel, ancient Babylon. Oude Israël, oude Babylon. Both had temples, Beide hadden ze tempels priesthoods. en een priesterschap. This was paganism. En dit is heidendom. It's at the cross Het is bij het kruis that we find this transformed. is dat we het veranderd zien worden. This was the paradigm shift. Dit was de verandering. Paradigma. We'll find another one at the second advent. We vinden er nog één bij de tweede wederkomst. But the great change in the history of the world happened at the first advent. Maar de grote verandering in de wereld begon bij de eerste komst van Jezus. A number of things were changed here. Er waren een aantal dingen die veranderd zijn. Jesus separated church from state. Want Jezus zorgde dat kerk en staat niet langer verbonden waren. So to review, first advent, this is the radical change. Dus even teruggaan. Eerste komst, dit is de radicale verandering. Without me trying to define what that looks like, Zonder dat ik probeer te definiëren wat dat dan precies is. I've said at the second advent there'll be another radical change. En zeg ik dat er bij de tweede advent weer een radicale verandering komt. For the rest of the history of the Great Controversy Voor de rest van de geschiedenis van het grote conflict on earth, op aarde God separated church and state. heeft God kerk en staat gescheiden. The ideas of a temple and a priesthood ended. En het idee rondom tempels en priesterschap eindigde. The sacrificial system ended. Het offerstelsel eindigde. Others were introduced. En andere dingen werden geïntroduceerd. Baptism, De doop, communion. het avondmaal. I'm going to put the Sabbath here, though it was before. En ik ga hier de Sabbat ook opschrijven, hoewel dat al eerder was natuurlijk. Because in the process of counterfeiting, Want in het proces van vervalsing Satan gets more precise. wordt Satan steeds preciezer. Takes him time. Het heeft wat tijd nodig. I'm not set on a date here. En ik heb hier geen precieze datum. Maybe some are. That's Sommigen okay. hebben dat misschien, dat is oké. But you could mark 508 or 538. Maar je kan 508 of 538 markeren. In 508, Clovis was baptized. In 508 werd Clovis gedoopt. And the papal church had its first king. En had de pauselijke kerk zijn eerste koning. Its first state. Zijn eerste staat. Church and state were separated. Kerk en staat werden gescheiden. And then what they did En wat ze toen deden, was have the church exert pressure on the state.
is dat ze ervoor zorgde dat de kerk druk kon leggen op de staat. Whereas back here, it's all one person, one entity. Terug in de tijd van Darius was het één grote entiteit, dus was het samen. Echt? One person, one entity. Eén persoon, één entiteit. Can we see the church state is different between the true and the counterfeit? Kunnen we nu zien dat er is een verschil tussen de kerk-staatverbinding van het ware en het valse. God splits them. God haalt ze uit elkaar. But with the counterfeit, they are split. En bij de vervalsing zijn ze gescheiden, And then they work together. maar ze werken samen. So again, the counterfeit is not the same as the true. Exact same. Dus nogmaals, de vervalsing is niet precies gelijk aan het ware. If it was the exact same, it would have to have the same value. Als het precies hetzelfde was, dan zou het dezelfde waarde ook moeten hebben. If false gold was the exact same as real gold, it would just have the value of gold. Als het valse goud dezelfde waarde zou hebben als het echte goud, dan zou het gewoon goud zijn. The lack of value is because of that tiny difference. Het heeft geen waarde, omdat het een klein beetje anders is. We see that combination of church and state. We zien dus de combinatie van kerk en staat. For the 1290 years after 508. Voor de 1290 jaren na 508. Leading up to 1798. En dat leidt ons tot 1798. The same time, the counterfeit has a deadly wound. In dezelfde tijd heeft de vervalsing een dodelijke wond. The true starts to rise again. En het ware gaat weer omhoog klimmen. Komt weer op. But papalism is just a counterfeit of the early church. Maar het pausdom is alleen maar een vervalsing van de vroege kerk. The way paganism was a counterfeit of the sacrificial system God introduced. Zoals het heidendom een vervalsing was van het offerstelsel wat God had ingesteld. So what we want to spend time on Waar wij nu tijd aan willen spenderen, is modern Israel and modern Babylon. is het moderne Israël en het moderne Babylon. We can learn a lot through understanding the counterfeit in the ancient world. We kunnen veel leren door de vervalsing in het oude tijd te begrijpen. Paganism or papalism. Heidendom en pausdom. But we need to understand how the counterfeit manifests today. We moeten begrijpen hoe de vervalsing op nu zich manifesteert. So we all know by now the structures of modern Israel. Wij weten nu allemaal al de structuur van het moderne Israël. Millerite history, 1888, 144,000. De Millerietengeschiedenis, 1888 en dan de 144.000. And what I want to spend the rest of this camp meeting on En waar ik de rest van deze campmeeting tijd aan wil spenderen, is looking at the counterfeit of Millerite history. is kijken naar de vervalsing in de tijd van de Millerieten. That if that's the true, Want als dat het ware is, somewhere over here, dan moet er ergens daar Millerite history will begin to be counterfeited. een vervalsing gaan optreden van de Millerietengeschiedenis. And I've marked that En ik heb dat gemarkeerd as beginning in 1899. dat het begint in 1899. So,
Satan studies prophecy. Satan studeert dus profetie. He knows better than most. En hij weet het beter dan velen. He didn't know better than Ellen White, Maar hij wist het niet beter dan Ellen White. except that he read everything she wrote. Behalve omdat hij natuurlijk alles gelezen heeft wat zij geschreven heeft. It couldn't get inside her mind. Maar hij kon niet in haar hoofd komen kijken. So he knew well. Dus hij wist het heel goed. Modern Israel rises up in 1798. Moderne Israël komt op in 1798. We can go back now with our understanding of reform lines En wij kunnen nu terug met ons begrip van de hervormingslijnen. and we can start laying over our structure. En wij kunnen onze structuur er nu bovenop leggen. The group's called De geroepen. Increase of Knowledge Formalization Test. Dus de groep geroepen, toename van kennis, de formulering van de boodschap en dan een test. But how does Ellen White view Millerite history? Maar hoe ziet Ellen White de Millerite-geschiedenis? What does she have to say about it? Wat heeft zij erover te zeggen? Have to make some room. Ik moet even wat plaats maken. I want to suggest she sees it in the following way. Ik wil voorstellen dat ze het op de volgende manier ziet. What Ellen White discusses Waar Ellen White het over heeft, is times of scattering and times of gathering. ze heeft het over tijden der verstrooiing en tijden van verzameling. So she would say that God's people were scattered Zij gaat zeggen dat Gods volk verstrooid is during the 1260. tijdens de 1260. And in 1798 they begin to be gathered. En vanaf 1798 worden ze weer verzameld. So pre-1798 scattered, Dus voor 1798 zijn ze verstrooid. and they're gathered from 1798 to 1844. En dan worden ze verzameld van 1798 tot 1844. So this Dus deze periode is a gathering time. is een verzamelingsperiode. She then says from 1844 to 1850, En dan zegt ze van 1844 tot 1850 they are again scattered. zijn ze weer verstrooid. But beginning in 1850 Maar vanaf 1850 to 1863, tot 1863 there is a gathering, is er eigenlijk weer een verzameling. but it's limited Maar hij is beperkt. because of the Laodicean condition. Vanwege de toestand waar ze in zitten, het Laodicisme. 1863, In 1863, we recognize they're again scattered. dan raken ze weer verstrooid. So we could then go to 1888, En dan kunnen we naar 1888 gaan. and then we would go to 1989. En dan gaan we naar 1989. But this is the Alpha history. Maar dit is de Alpha-geschiedenis. 1888 is coming in another attempt, but this is the Alpha. 1888 komt in een volgende poging, maar dit is de Alpha. So when Satan is going to counterfeit in 1899, Dus als Satan een vervalsing gaat oprichten in 1899, through the history of two world wars, door de geschiedenis van 2 wereldoorlogen, it's not going to be based on a reform line as we only understood in 2019. dan wordt het niet alleen gebaseerd op een hervormingslijn die we snapten in 2019. It's going to be based on what Ellen White understood and wrote about 150 years earlier. Het wordt gebaseerd natuurlijk op dat wat Ellen White geschreven heeft 150 jaar eerder. And it's this template of scatterings and gatherings
we find in modern Babylon. En het is deze template van verstrooiingen en verzamelingen die we vinden in het moderne Babylon. So we should expect when we look at the counterfeit, Dus we moeten verwachten als we kijken naar de vervalsing, it's not going to be exact. dat het niet helemaal precies gaat zijn. It's going to be full of mistakes. Er zitten veel fouten in. So the true is scattered over the 1260 years. Het ware is verstrooid tijdens 1260 jaar. It's 101 years between 1798 and 1899. En er zit 101 jaar tussen 1798 en 1899. And what the papacy suffered in that time period over a century En wat het pausdom leed tijdens deze eeuw, it wasn't all done in 1798. dat werd niet allemaal gedaan in 1798. Right through the 1860s, Tijdens de 1860er jaren, quoting, they had 15,000 square miles of what was central Italy with thousands of subjects. They levied taxes and paid for this lavish lifestyle with 700 servants and a big and growing bureaucracy around them. Then in 1870, Italy's nationalists have a revolution. They throw the Pope out, they get rid of the Papal States. The Vatican goes from being an empire, an earthly empire, to a little postage stamp size of property called Vatican City. En dan lees ik vanuit een citaat. Ze hadden 15.000 vierkante mijl van wat Centraal-Italië was met duizenden onderdanen. Ze hieven belastingen en betaalden voor deze wilderige levensstijl. Met 700 bedienden en een grote en groeiende bureaucratie om hen heen. Dan, in 1870, hebben de Italiaanse nationalisten een revolutie. Ze gooien de paus eruit. Ze ontdoen zich van pauselijke staten. En het Vaticaan verandert van een keizerrijk, een aartskeizerrijk, in een klein postzegelformaat eigendom dat Vaticaanstad heet. Zo. I only included that quote Ik heb deze quote er alleen maar ingezet, because I wanted us to see it wasn't all done in 1798. omdat ik wilde laten zien dat het niet allemaal al gedaan was in 1798. They might argue that 1870 was worse for the papacy than 1798. Ze zouden zelfs kunnen zeggen dat 1870 erger was dan 1798 voor het pausdom. It's 101 years of crushing disaster. Het is 101 jaar lang van grote rampen voor hun. We all know that 30 years after 1899, En we weten allemaal dat 30 jaar na 1899 papacy is on the rise. dat het pausdom weer aan het groeien is, aan het opkomen is. We know of the Lateran Treaty. We weten van het verdrag van Lateran. But the Lateran Treaty didn't happen in a vacuum. Maar dit verdrag gebeurde niet in een vacuüm. The Lateran Treaty is one part of a bigger gathering. Het is een deel van een grote verzameling. And it's that larger story we want to see. En het is dit grote verhaal wat we eigenlijk willen zien. To understand why, after 101 years of crushing, En we willen zien waarom na 101 jaar van neervallen, suddenly the papacy is having success after success working with fascism. waarom het pausdom ineens succes na succes had, terwijl ze werkte met het fascisme. That larger story of their rise that we're going to discuss tomorrow. Hun grote opkomst
wat we morgen gaan bespreken. So to review, Dus om nogmaals het samen te vatten. we disagree with two men We zijn het niet eens met twee mensen who symbolize spectrum of Adventism. die een spectrum van Adventisme symboliseren. Of Adventist leadership. Van het Adventistische leiderschap. Ted Wilson and Walter Wythe. Zowel Ted Wilson als Walter Wythe. What we disagree with Waar we het niet mee eens zijn, is how they define what Babylon is. hoe zij definiëren wat Babylon is. In 2021. In 2021. So we are going to look at modern Babylon. Dus gaan we kijken naar het moderne Babylon. And if we want to define Babylon correctly today, En als we Babylon vandaag de dag juist willen definiëren, we should understand them from when they rose up. dan moeten we ze begrijpen vanaf het punt dat ze omhoog opkwamen. So we know precisely where we disagree with Adventism. Zodat we precies weten waar we het niet eens zijn met Adventisme. And in that context is a warning En in deze context wil ik een waarschuwing geven. that where we choose to divide the message into what suits and what does not, Als wij de boodschap willen verdelen in wat ons wel past en wat ons niet past, how much of that is an acceptance of a counterfeit? hoeveel daarvan is dan een accepteren van de vervalsing? Because the value difference between a true and a counterfeit Want het verschil in waarde tussen het ware en het valse is in the fine detail. zit in de fijne details. And when we let go of the fine detail, En als we die kleine details loslaten, that's called a compromise. dan is dat een compromis. If you kneel with me, we'll close in prayer. Als je met me neerknielt, dan gaan we afsluiten met gebed. Dear Lord, Lieve Heer, thank you for how you have led your people dank u wel voor hoe u uw mensen hebt geleid. all the way from Eden. Helemaal vanuit Eden. Thank you that we can meet together. Dank u wel dat we elkaar kunnen ontmoeten. As we still gather in the upper room, Als we nog steeds ons verzamelen in de bovenkamer, I pray that you will unite us. dan bid ik dat u ons één wilt maken. As Tamina taught, not on feeling, En zoals Tamina heeft geleerd, niet in gevoelens, may we be united on truth, maar mogen we één zijn in waarheid. bound together Samengebonden, with a love for souls, met een liefde voor zielen. a desire to save others, Een verlangen om anderen te redden. the sacrificial love, Een opofferende liefde. that you demonstrated on earth, Die u ook heeft laten zien op aarde. that we might be fishers of people. Dat we echt vissers van mensen mogen zijn. Beginning with a good example. En kunnen beginnen door een goed voorbeeld te geven. I pray this in Jesus' name. Dat bid ik in Jezus' naam. Amen. Amen.